In deze korte video leg ik uit welke extra informatie en context we op onze site te bieden hebben rond de aflevering Advocaat van de Aarde. Als eerste hebben we een tegenlicht talk met Polly Higgins. In dit interview van 15 minuten zie je delen die in de uitzending zitten en delen die niet in de aflevering terecht zijn gekomen. We hebben een Legal Dream Team samengesteld met 5 advocaten die strijden voor een betere aarde. Polly Higgins zit natuurlijk in dat Dream Team, maar ook Roger Cox, de advocaat die eerder was te zien in de aflevering De Klimaatzaak. Verder hebben we nog een bonusfragment in dit artikel en daarin kun je een interview zien met Stephen Freeland. Onze collega's van VPRO Gids schreven een artikel over de Environmental Justice Atlas. Hierin worden plekken verzameld waar de aarde wordt vernietigd. Na afloop van de uitzending schrijven we een verslag van de reacties op Twitter en kan je in ons YouTube-kanaal een versie van 15 minuten zien onder de noemer Tegenlicht Kort. De aflevering zelf kun je natuurlijk ook op onze website terugzien.